Tú enter mi alma, tú enter mi vida. Así Navidad y la melodía de tu esquina. Mi tur mi cosecha, tapa boqueta di mi. Y mi por la vida di una mi mesta vini. Si vos miran a bombe trata bien de nan. Si vos ten un dan de zona por ahí también de nan. Si vos miran a watchines también de nan. Chapi pari bucacho zona ya vos también de nan. Divisa un bache tico también de nan. Si vos ten no dushi si matan también de nan. Si vos wanna wapu my long ese también de nan. Chaso, dushi. Si vos miran a bombe trata también de nan. Oye, si alguien te dice que lo que también de nan. Sin ambisa vos pase también de nan. Si vos miran a colo hinjan también de nan. Ya che con dar 20 también de nan. Si vos miran a sente también de nan. Día dirito cuguapame también de nan. Su miserita marupa un gawegi. Dos para ahí abrí porta. La gana pasa, saqui gana empieza. Sander no va a llegar. Si yo la gana bebe, la gana goza. Ate corta pini. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Tushi. Oh, yeah, yeah, yeah. Chanzo. Con la mano arriba. Mueve la cintura. Uy, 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 uy. Ahí abrí porta. La gana pasa. Si vos miran a bombe trata también de nan. Si vos miran a chines también de nan. Sin avisar vos pase también de nan. Si vos miran a cabello también de nan. Ya che con dar 20 también de nan. Si vos miran a sende también de nan. Día dirito cuguapame también de nan. Su miserita marupa un gawegi. Dos para ahí abrí porta. Feliz noite, nós estamos contentes de nós ter aqui na área do programa de Shiny Light. A minha nós vamos aqui, even kijken. Zie, nós ter. Hey, goedenavond, welkom. Vanavond weer The Shining Light. Zoals iedere dinsdagavond, jullie programma. Intussen een bekende programma hier op platform Intervista Q. En vanavond hebben wij wel een gast. Wow. Ja, jij zegt de naam maar. Ja, ik zeg gewoon Rudy. Ja, nou, De andere naam vind ik gewoon te eng. Oh my god. The Beast. Ja, tuurlijk. Ja. We gaan sowieso hebben, hoe komt hij aan de naam The Beast? We hebben zoveel dingen dat we met hem willen praten. Hij is uit Curaçao. Deze man is een Antilliaan, hoor. Wacht, hij komt van mijn barrio. Die Miende Nang. Civisan City. Bonota papier. Het was je begint daar. También de Nang. En toch heet die hopie, circa. Klaar. Het is genoeg. Mensen, we gaan vanavond in het Nederlands. Ik ga het niet zo druk doen, want iedereen kijkt, iedereen weet het. We hebben vanavond een bijzondere gast weer met jullie. En hij gaat met ons dingen vertellen, delen. Wie is hij? Wie is Roelie? En ik ben benieuwd. Ik ben echt benieuwd. Het is voor ons een voorrecht. Het is echt een voorrecht. Weet je waarom ook? Omdat het is vandaag ook zijn verjaardag. Ja. Het is niet zomaar een dag. Het is ook zijn verjaardag. Dus wij gaan niet te lang mee wachten. We gaan meteen Roelie vragen om er iemand op. Roelie, goedenavond. Goedenavond, Roelie. Welkom. Bedankt. Zoals we net al gezegd hebben, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Je viert vandaag jouw 44 verjaardag. Klopt dat? Klopt. Ja, je bent 22 juni 1977 geboren op een douche-eiland Curaçao. Welkom. Dank u wel.
Ja, ik kan moeilijk zeggen van om je eigenlijk voor te stellen, want ik denk dat de meeste mensen Roelie Winkelaar al kennen. Maar voor de mensen die eigenlijk nog niet op deze wereld leven en jou nog niet kennen, Zomaar. ja, want dan moet je ergens. Nee. Ja, Hij heeft gelijk. Je hebt niet iedereen die eigenlijk verdiept is in dat sport en die mij niet kennen. ja, Ik ben Roelie Winkelaar. Ik ben geboren op Curaçao. Ik ben met jongensleeftijd ben ik naar Nederland gegaan. Na overlijding van mijn vader is mijn moeder en haar kinderen zijn naar Nederland gegaan. Want zij moest het helemaal alleen doen. En ik denk dat Nederland een betere leven is voor ons. Voor een alleenstaande moeder. Oké. Nou, fijn dat je dat even je eigen voor mag stellen op dat manier. Je geeft zelf even aan, geboren in Curaçao, maar verhuisd naar Nederland. Wij zijn benieuwd ook die overstap van Curaçao naar Nederland. Jij geeft ook net ook aan na de overlijden van je vader. Dus we gaan het daar ook een stukje over hebben. Maar vertel, je bent toen van Curaçao naar Nederland gegaan. En toen ben je daar naar school gegaan, gaan studeren. Tot het moment dat je volgens mij eigenlijk in aanraking bent gekomen met bodybuilding. Klopt dat? Nou, eigenlijk, ik ben in elke sport wat ik heb gedaan in Nederland, was ik in de top. Heb ik de top bereikt. Ik ben begonnen met turnen. En met turnen zat ik in een Nederlandse team. Maar dan moet je elke dag trainen. En mijn moeder verhuisde van Den Helder naar Lelystad. Zo. En vanaf Den Helder naar Lelystad is misschien zo'n dik, via de dijk misschien zo'n dik 1,5 uur, 2 uur rijden. En je traint elke dag. Mijn moeder kon dat niet trekken, dus Ja. ik moest dat laten. En na turnen heb ik atletiek gedaan. Ik was te snel, te goed en de sport was te saai voor mij. Het winnen deed mij niks eigenlijk. En van daaruit ben ik gaan voetballen. Voetballen was alles voor mij. Van mijn jeugd af helemaal tot de top. Ik heb tegen topgasten gespeeld. Al die gasten die eigenlijk top zijn, heb ik tegen gespeeld. Zelf heb ik een kans gekregen bij Ajax in mijn laatste weken, maanden. Maar uiteraard niks gebeurd. Ja. Geen kans, niks. Dus daar maar stoppen. Oké. Dus je hebt zelf gevoetbald, man. Wow, Maar voetbal. Ik dacht zelf dat ik ooit kans had om prof te spelen, maar die kans heb ik niet gekregen. Oké. Jij gaf zelf ook aan, je moeder verhuisd naar Nederland, omdat je vader overleden was. Dus je hebt eigenlijk moeten opgroeien zonder vader. Maar als ik jou hoort, bijvoorbeeld al deze sporten dat je mee bezig was, is er toch heel veel discipline die je uiteindelijk gewoon wel had. Hoe beschrijf je dat uiteindelijk? Opgroeien zonder vader, maar toch een jongen met zoveel discipline en zoveel zin om dingen te bereiken. Opgroeien zonder vader, dat is heel hard. Want je hoort altijd op school van, ik heb dit met mijn vader meegemaakt. En ik kan niet meepraten. Dus discipline om de sport door te verzetten, dat was, ik denk, mijn uitgaan, mijn energie inzetten in bepaalde iets wat de meeste kinderen krijgen, wat ik niet krijg. Ik denk daarom dat ik in de meeste sport succesvol was. Ja. En was het voor jou
uiteindelijk, want ben je de oudste van jou? Ik ben van de jou? oudste thuis, ja. Ik ben de oudste Oké. thuis. Het wordt heel vaak gezegd van wanneer de vader niet meer is, dat de oudste uiteindelijk degene is die dan de verantwoordelijkheid neemt voor de andere broers en zussen. Was dat in jouw geval ook, dat je vanaf jongs af aan ook al thuis dingen moest gaan doen omdat je de oudste was? Nee, ik was juist de verwenste persoon wat thuis was. Mijn moeder was eigenlijk, verwende mij helemaal. En mijn zusjes, ik heb 2 zusjes, die zijn helemaal jaloers. Mijn broertjes me opvolgen. Alles wat ik doe, wil hij ook doen. Dus mijn zusjes zijn meestal de jaloers, dus die zeggen van, waarom hij wel en wij niet. Maar ja, dat heb ik meegekregen, dat ik de lucky ben. Ja. Ik ben nog steeds moederkindje, dus Je bent nog steeds een moederkindje, dus je komt nog steeds bij mama thuis. Wauw, geweldig. Ja. Hey Roelie, tijdens ik heb wat interview van jou gehoord hier en daar. En er was ook een vraag over jouw naam, Roelie. En uiteindelijk ben ik ook hier en daar gaan kijken. Jij heet eigenlijk Roelof. Ik dacht dan, heet hij echt Roelof? Ja, je heet echt Roelof. En volgens mij uit de naam Roelof is Roelie gekomen. Maar je hebt nog, even kijken hoor. Echt Berton. Roelof Etienne Winkelaar. Ik ga je in het heel kort uitleggen hoe ik op die namen kom. Mijn echte naam is Egberton Roelof Etienne Winkelaar. Mijn vader die kon niet schrijven lezen. En hij moest mij, hoe noemen ze dat? Oppen. Ja, opgeven bij de... Ja. Hij moest me opgeven bij de gemeente. En hij had gewoon een blaadje met al die namen erop. Hij vond die namen zo mooi dat hij gewoon dat papiertje daarop gaf en hun de volgorde heeft gezet. Het moest eigenlijk zijn Roelof, maar het is uiteindelijk Egberton geworden, Roelof Etienne. Etienne zo heet hij zelf. Uiteindelijk heet ik Egberton Roelof Etienne en zo is het daarbij gebleven. En doordat het Roelof moest zijn, al mijn tantes en ooms, die zeiden niet Roelof, maar die zeiden Roelie. Die maakten er Roelie van. Sommige mensen maken Rolie van. Roelie. Maar het is in ieder geval bij Roelie gebleven. Zodoende dat Roelie. Ja. Nou, hey, ik had je gevraagd van, ik bedoel, op YouTube vind je van alles. Ik had je op een gegeven moment gevraagd van... kan je niet schuilen, want er staat alles. Ja. Ik heb je gevraagd van foto's van jou toen jij jong was. Nou, wat krijg ik nou op YouTube te vinden? Kijk hier. Sorry. Dat is mijn vader. Dat is Ja, ken ik. Hij lijkt op jou, man. Ja, hij lijkt op hem. Ja. Dat is je zus of broer, zusje toch? Dat is mijn zusje. Ja. Dat is mijn broertje. Mijn zusje, Ja. mijn broertje. Dus ik heb mijn broertje, Voetballen, ja. Lang haar. Ja, ik had lang haar. Ik had heel lang haar tot aan mijn billen. Dat zijn mijn 2 kinderen. De 2 kinderen. Dus toen ik het is eigenlijk 27 ben ik begonnen. 17? Oké. Dat is je zoontje. Dat is mijn zoontje. Ja. Dat is mijn beste vriend, die eigenlijk mij in het wereld heeft gezet. Oké. Dit is mijn 2e wedstrijd. Dit is mijn 3e wedstrijd. Europees kampioen. Ik ben het eerst geworden, mijn broertje 2e. Dit is een foto voor mijn auto-ongeluk. Auto-ongeluk. Dit is eigenlijk, nadat ik Jake Kittle heb gezien, heb ik besloten om weer tegenaan te gaan. Ja. Dus, maar we komen zo terug op je auto-ongeluk, ja. Ja, het moet eigenlijk verder gaan, maar Ja. dus blijf haken, oké? Nee, ik heb hem even op pauze gezet. Dit is mijn broertje. Quincy, toch? Quincy, ja. Ja. Dat is ook een bodybuilder trouwens. Ja.
Dit is Marvin Nagelbloem. Wow. Hier ben ik prof geworden. Je bent prof geworden, oké. Ja. Dit is mijn moeder en mijn dochter. Ja. Dat is moeder wel, oké. Je ziet hem steeds groeien, hè? Hij wordt steeds groter. Hij wordt steeds groter. Leeftijd ook. Ja, Ja, dat ook. Zie je dochter? Nee, dit is een goede vriend van mij, zo'n nichtje. Nichtje, oké. My god. Je kan zien dat je lichaam gewoon steeds groeit, hè? Die benen ook, hè? Kijk daar. Wordt groter. Groot. 39 jaar. Wauw. Wauw. Mooi om te zien. Je zei net ook over de auto-ongeluk. Op een gegeven moment was dat voor jou een doorbraak, omdat na die auto-ongeluk is er bij jou gewoon iets geknapt of iets gezegd van nou, dan moet ik het anders gaan doen. Neem ons mee naar dat moment van... Het moment van het ongeluk, we kwamen net terug van de, ik kan me nog herinneren, het is 2005. Ik, mijn broertje en het Nederlandse team. Met het Nederlandse team zijn we naar Shanghai gegaan om naar wereldkampioen te gaan. En was mijn eerste wedstrijd dat ik eigenlijk niet eens top 10 ben gekomen. Zeg top 15, niks in de top 15. Mijn broertje was in de top 10. Daar was ik blij om. Het was een hele moeilijke wedstrijd. Die gasten waren allemaal groot. Ik en mijn broertje waren nog helemaal naturaal. En iedereen van ons eigenlijk. Ik had een fotograaf ontmoet. En die man die was helemaal geïnteresseerd. Niet in mijn lichaam, maar in mijn kaaklijnen. Ze noemen dat V-kaaklijnen. Mijn kaak is een beetje V. Hij zegt, ik kan Gucci en nog meer beroemde merken kan ik voor je regelen en dit en dat. Maar ik kwam in Curaçao en het was echt van, ik was helemaal aan het feesten, genieten en was op een klaarlichte dag. Ik kreeg een auto-ongeluk bij SDK en ik was bijna mijn ogen kwijt. Mijn arm was open. Na 2 maanden, laat me zeggen na zo'n 6 weken dat ik goed kon zien, ben ik mijn e-mail gaan checken. Fotograaf, helemaal boos natuurlijk, want hij heeft al die brands heeft hij contact mee gezocht. Hij heeft tickets gekocht, hotels en alles. En ik kon hem alleen maar sorry zeggen en de foto's laten zien. Voor de rest kon ik niets laten zien. Hij was teleurgesteld, want hij zou natuurlijk geld gaan winnen op mij. Maar dat was mijn pech al, want ik heb in de jongere jaren ben ik fotomodel geweest vanwege mijn lange haar.
En ik had voor mijn naturaal mijn eigen buikspieren. En ik was niet de doorbraak. Dus ik dacht van, wauw, ik maak nu een doorbraak. Zonder lange haren zelf. En na 2 jaar niks doen. Ik was naar Vuikdag gegaan. En die jongen waar ik je net zei, Marvin Nagelbloem. Mhm. Die zei tegen mij, als grap zijnde zit je aan de crack. Want op Vuikdag zit iedereen in zijn sportbroek aan het feesten, aan het zwemmen, in het zon. En hij maakte een grap van, damn, zit je aan de crack, want ik ben dun geworden en ik heb niks meer gedaan. Ik zeg, weet je wat? En je weet, Vuikdag is eerste zondag van de week, van het jaar. Dus ik zei, weet je wat? Morgen begin ik te trainen. Zorg jij maar dat je goed op Nederlands kampioen komt. En iedereen begon te lachen, ja, maar als ik mijn gedachten ergens zet, ga ik daarvoor. Dat heb ik gedaan. Ik heb echt 3 maanden lopen bonken. Echt trainen, eten, slapen, wat ik nu dagelijks doe. Toen die tijd moet je het echt focussen, want je bent op Curaçao, heb je altijd wat te doen. Ik heb, wat de meeste mensen niet weten, ik heb 16 brieven naar de grote bedrijven van Curaçao gestuurd. Want ik heb het niet breed. Dus ik heb 16 brieven naar grote bedrijven in Curaçao gestuurd over hulp. Van luister, ik ga Nederlands kampioen doen. Is er een klein beetje hulp? Eentje van de 16 belt eentje die zegt dan tegen mij van wij kunnen je niet helpen. Leuk, want dan weet ik van de 16 dat 1 niet kan, snap je? De rest heeft niets van ze laten horen, niet eens, niks. Dus ik heb mijn Jeep heb ik verkocht. En ik ben naar Nederland gegaan. En ik kwam weer terecht eigenlijk waar ik ben begonnen. Mijn zusje woonde toen die tijd in Den Haag. Ik kwam in Den Haag bij de jongen die me eigenlijk zegt van... weet je, waarom ben je dun geworden? Toen die tijd, de Kneedman, Den Haag, was de gym. Dus ik kwam daar, ik begon te trainen, ik zeg, hey, jullie gaan posten. Weet je, maar ze hadden geen tijd. Ik dacht van, weet je, ik moet ergens gaan waar de vibe goed is. Dus ik ben eigenlijk weer beland waar ik ben begonnen met die gasten. En de eigenaar van de sportschool zei, luister, ga je naar die wedstrijd? Ik had nog 2-3 weken te gaan. En hun zeiden tegen mij, dus in Den Haag, dat ga je niet redden. Ik dacht, oké. Ik had 3 weken had ik tijd. Ik heb me helemaal kapot gemaakt. Ik ben Nederlands kampioen geworden. Wauw. 2007. Wauw. Wat een prestatie, Rudy. En dan brengen we meteen ook aan die vraag, want er zijn ook nog steeds jongeren, ook nog steeds op Curaçao, ook die met dezelfde problemen hebben en doen. Ja, ik denk dat de meeste Curaçao de meeste problemen hebben zijn daar. Als je gaat wachten op mensen die jou kunnen helpen, dan kom je niet ver. En niet op Curaçao, vooral niet op Curaçao. Dan kom je niet ver. Je moet het allemaal zelf doen om ver te komen. Anders blijf je haken op een plaats dat je eigenlijk meer waard bent. En geloof me, op Curaçao zijn heel veel talenten. Alleen, ze wachten op die hulp. Het is jammer te horen dat dat zo is. Ik hoop dat daar uiteindelijk wel daarin wat verbetering in gaat komen. Want we hebben hier ook wat talenten gehad, ook in cultuur en art en al die mensen. Ook in het programma, hè? Ook in het programma, ja. Die ook daar struggelen natuurlijk. Maar wat je zegt, we hebben zoveel talenten. We hebben zoveel mensen die daar uiteindelijk veel kunnen bereiken. Wij zijn sowieso heel trots op jou.
wat jij afgelopen tijd bereikt hebt. En even kijken, nou, ik ga even kijken naar, ik had iemand die dan uiteindelijk ook, ik vind het een hele goede onderwerp om deze persoon ook meteen te laten komen. Even kijken. Meneer Errol, goedenavond. Goedenavond. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dankjewel, dankjewel, Roel dankjewel. Winkler, Hey. better known as the Dutch Beast of Yo. Samurai. Yo. Hoe is het? Goed man, jou? Bom, hobby bom. Ik doe het in papiamento. Is goed, is goed. Amita Errol Bishop, mite awe nochi para number die minister die onderwijs, wetenschap, cultuur en sport deseabu masha por games. Hopi año más de vida, hopi bendición de Dios, salud, amor e hope prosperidade. Está aqui no nome de Cetri Steven Heidoren, que é ministro novo de, entre outros, deporte, pero também no nome de inter nos gabinete PISAS e no nome do povo de Cochou. Nós que felicitamos, riba é dia bonita aqui. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Mike sabe que nosso ministro mês está bem exterior agora aqui e tá motivo ela pediu-me como seu beleidsmedewerker para iba mensagem nabo. Okay. Ruli, nós prometemos agora aqui nós subimos com nosso amigo Giovanni e Jarmin. Nós subi rato Google quem está Ruli. Então, eu tenho que saber que nós aqui dá sumamente impressionante que o logro não o êxito não tem o deporte de bodybuilder. Para nós, botar exemplo vivo de Kiko, tá deportista profissional. Me está considerado como role model para nossa juventude, pero também tour deportista não no Corsou, Bonaire, Aruba, pero mundo completo. Para nós, a Trobe, nós somos sumamente orgulhosos. Nós estamos orgulhosos. Boa determinação, boa disciplina, boa perseverança, de verdade, mas está motivação para tour deportista. Para não mirar, o hora boa tá disciplinar, ora bota determinar, ora bota sério de deporte que bota exercer e trabalho duro tá paga. Então, o resultado não, boa história deportivo, pero particularmente é de bodybuilder, tá para a palavra clara. É hope satisfeito e orgulhoso de o povo de Costa. Nós compreendemos que pronto lo vai competir na ou outra competência de bodybuilder. Por jogo aqui, no nome de minister Cetri van Heidoren, no nome de gabinete Tec Pisas, pero também no nome de Interpueblo de Cochou, nós que desejamos hope êxito de competência aqui e de outra competência. Nós está praticamente mira de lanticaba o Ruli Lobini o diferente troféu back para poder ter sua coleção.
porta ng di gobyerno ta abrir sempre pabo Ruli. Nos espera que proximamente por a visita na Corsol, nos entramos em contato com outro para nos sinta minister Van Heidoren como minister de deporte, pero talvez outro minister nos sinta Cubo para nos intercambiar, então para nos personalmente mostrar a gratidão e apreço que nós temos. Nogmaals, hoop éxito. Então, hoop para bem. Eu quero dia tá acabando, se acabou. Mijn pobi sabe dar beter pessoa, mas compreender que tá trainen, eten en slapen zo, ting, de vida. Personalmente, a mim tem pouco laugh. Os homens dar mais que estão lá em chapa boaia, pero sigue com disciplina, aceita determinação e disciplina. Ja. We are very proud of you, brother. Éxito em Turcos bom. Dankjewel. Oké. Errol, masya danki. Na orde. Masya danki, Errol. Anto mita kere, mita spera ta, me misata, me cora, arulito na Corsau, ele toma contacto, sobre a maneira que tem diferente ideia. Então, tá tempo para nós para junto, que nos pode ajudar, nós ainda não está fazendo bom trabalho no exterior, então para nós sacar mão para um tour, não? Seguro, Wak. E, em todo caso, o governo e o ministro aqui já acaba avisa que nós vai dar atenção, hope especial, hope forte, hope dirigir na deporte, cultura, e principalmente nós que começar for na escola, que muito não, então quem mais melhor que nós profissional na maneira rule e todo outro deportista profissional que nós temos em diferentes ramos de deporte, na beisebol, futebol, natação, quem mais melhor que não para ajudar nós, porque não tá experiência na vivo, não sabe de que se trata, então sempre nos porta para abrir para não, e se não nos acercarmos, nos lo acercarmos. Ja. Nogmaals, queda pendiente, nos lo está pending di Boruli. Turcos bom llamas. Is goed gedaan. Okay. Wil je iets terug zeggen, Ruli? Nee, is goed. Het is goed, oké. Nou, Errol, masya danki. Okay, graag Então, mita gedaan. kere, contacto worden gelegd, então nós temos em futuro, Kiko, você bonificar para outro. Seguro. Danke e feliz noite para você. Danki, igualmente. Bom, Okay. bye. Doei. Sim. Leuk. Sim. Mooi, hè? Ik zie dat Errol, wij vonden het belangrijk om toch iemand uit een nieuwe regering te laten komen. En duidelijk wat hij dan gezegd heeft uit zijn hart. Mensen die dan uiteindelijk zoveel gedaan hebben, te laten weten dat wij jullie zien. Kijk, ons programma heet Shiny Light. En wat wij willen doen, is iedereen, en ook grote mensen die iets gedaan hebben, ook kleine mensen die iets gedaan hebben, laten zien, wij zien jou. Donando un reconocimiento. Soms is het zo belangrijk, want soms ben je zo bezig en natuurlijk verdienen mensen geld, maar een kleine erkenning van ik heb je gezien, ik weet wat je doet, dat doet veel. Dus ik ben blij met datgene wat de heer Errol gewoon nu gedaan heeft. En laten we gewoon in de toekomst gaan kijken van nadat je met die prijs terugkomt. Want ik geloof het ook. Ik geloof dit wordt het, Rudy. Dit gaat het worden. Dat zou heel goed zijn om de jongeren daar te helpen, echt wel. Ja. En over dat gesproken, Rudy. Vorig jaar was je richting Mr. Olympia te worden. En er is door ophoud in Turkije, volgens mij, ben je nog niet zo ver kunnen komen. Op een gegeven moment heb je ook corona gekregen en je bent er niet gegaan. Vertel, wat is uiteindelijk toen? Wat is uiteindelijk gebeurd? Nou, het was al een hele gedoe. Ik doe eigenlijk al 6 à 7 jaar ben ik eigenlijk aan het voorbereiden in Kuwait. Waarom in Kuwait? Daar voel ik me thuis. Daar is een van de beste gyms van de wereld. En de jongens zijn wat verder ingeleid in het sport, zijn wat verder. Oké, mijn coach is toevallig ook van Kuwait. Dus dat komt mooi uit. Dus hij is dicht bij jou. Ik kon in ieder geval de Kuwait niet binnenkomen. Dus ik moest een tijdje in Abu Dhabi blijven. Ik ben heel vroegtijdig gegaan.
voor voorbereiding voor Mr. Olympia. Dus ik ben 2 maanden in Abu Dhabi gebleven. En de rest van de weken, maanden, ben ik met uitzondering van een speciaal visa ben ik naar Kuwait gegaan. Maanden, weken, dagen trainen. En de laatste 2 weken zouden 10 dagen 10 dagen voor de wedstrijd zouden we gaan vliegen. Normaal is de wedstrijd in september, maar het werd verschoven in december. December is een hoogseizoen. Wij vliegen met zo'n 15, 20 jongens. En hoe korter de vlucht is, hoe duurder het is. Dus wij hebben een halverwege iets langere vlucht genomen. En dat is via Turkije en dan via naar Miami vliegen. Ik had issues met mijn paspoort. Issues met het paspoort, dus ze hebben mij geblokt. Ik heb 2 paspoorten. Vanwege als ik veel reis en ik moet een visa aanvragen, dan blijft deze daar. Dan kan een visa aangemaakt worden, zodat ik tijd terug kan krijgen, zodat ik toch kan vliegen. Maar op mijn naam werd het gewoon geblokt. Dus oké, nou heb ik via mijn manager kunnen regelen. Mijn manager is toevallig een advocaat, dus zij heeft contact genomen met Curaçao. Van luister, het zit zo. Zeiden ze oké, dan moet hij naar Curaçao vliegen en dan geven we hem de visa. Dan kan ik naar Amerika gaan. Maar ik zat al daar een dag en in Turkije. En die dag blijven in Turkije was ik besmet met COVID. En om naar Curaçao te gaan, moet ik die test doen. Dus ik kon niet naar Curaçao gaan. En stop maken in Nederland, dat betekent 2 weken niet binnenkomen in de US. Dus op alle kanten was ik toch geblokt. Terwijl de visa already steady was om naar US te gaan via Curaçao. Terwijl dat ongeveer 2-3 weken duurt om te krijgen. Maar ik kon het binnen 1-2 dagen krijgen, zodat ik door kan vliegen, omdat ik die wedstrijd nog kan halen. Maar ik kon toch niet, want ik had de COVID, ik was positief. Ja, het deed pijn, laat me het zo zeggen. Het deed pijn om zo hard te trainen en jezelf als winnaar al geroepen had. Zo'n goede gevoel had je van binnen. Zelf mijn coach, die belt me op van hij heeft zin om te huilen als hij ziet wat allemaal hier staat en wat we allemaal hebben gedaan, hoe ik je heb gezien, hoe ik je heb gelaten. Maar ja, het is gebeurd. Eigenlijk een dag na het wedstrijd heb ik mijn test gedaan. Ik was weer negatief. Heb ik vliegtuig gepakt, ben ik naar Curaçao gegaan. Precies een dag na de wedstrijd. Wauw. Ik kan me voorstellen, heb je die wedstrijd gezien? Ik heb het wedstrijd zelf live gezien. Ja. Oké. Met wat voor gevoel zit je dan zo'n wedstrijd te kijken? Ja, het gevoel van, daarom zeggen het doet pijn, maar je kan er niks meer aan doen. Het is iets dat jij zelf niks aan kan doen. Als je het hebt, heb je het. Je hebt jezelf zo goed voor beschermd, maar je hebt het toch gekregen. Wat anderen, wat dan ook wat je hebt aangeraakt, hoe je het hebt gekregen. Ik kan mezelf niet uitstaan van hoe ik het zelf, want ik bescherm me tot en met, maar... Ja. Maar je hebt het niet zo erg gehad, Roelie, dat je dan heel ernstig ziek was of zo? Dat je dan... Nee, ik had precies 6 weken, 6 dagen. 6 dagen gewoon koorts. Ik had gewoon koorts en kort adem. Ik ben zelf iemand hyper van mezelf. Dus ik voelde het echt, dat kort adem gevoel van
Want ik ben nooit kortademig, ik ben hyper, dus ik heb energie genoeg. Maar voor de rest, wat mensen krijgen, rook, mond, heb ik niks bij Ja. gekregen. Ik had het alleen een beetje koud, warm. Doordat de meeste mensen kunnen niet eten. Ik at van alles, want ik dacht van, weet je, ik kan Ja. niet naar een wedstrijd, dus ik eet maar. En ik denk dat het mijn voordeel was, dat ik kon eten wat ik wilde. En, Ja. Ja. Nou, ik ben blij dat je dit vertelt, omdat een van de kijkers, heeft een vraag gestuurd. Vraag Roelie, hoe dat hij omgaat met falen, wanneer het niet gaat zoals hij het verwacht heeft. En ik denk dat dit een hele goede voorbeeld is, Ja, nadat. nadat uiteindelijk. ja, niet alleen maar met COVID hoor, maar in ieder geval als je ook zelf met de wedstrijd gaat. En je traint sowieso om te winnen. En of je tweede of derde wordt, dat voelt kloten. Ja. Niet eens de COVID, maar als je het zelf meedoet en je gaat met het gevoel van je gaat winnen en dan word je tweede, derde. En dat had ik ik had dat heel veel in de begincarrière van mijn pro. Want wie ben ik? Ik kon pas aankomen kijken en mijn eerste wedstrijd Arnold Classic weer was ik 7e geworden en dat was een slag voor mij. Terwijl ik in mijn alle amateur tot pro ben geworden, ben ik eerste geworden. Snap je? Dus het sloeg me wel aan, 7e. Maar de grote jongens zeiden van luister, 7e, zou ik heel blij zijn. Mijn eerste wedstrijd, een kleine wedstrijd ben ik laatste. En jij komt aanlopen, je wordt 7e. Maar ja, ik voelde de kloten, want het voelt raar. Het falen is geen leuk gevoel. Ja. Maar het maakt jezelf ook sterker en harder terug te komen. Ja. Iemand vroeg ook, hoe zou je vastberadenheid verwoorden? Maar je bent echt vastberaden. Hoe zou je dat in Roelie's taal verwoorden? Vastberaden woorden bedoel je gewoon metalen? Ja, vastberaden. Je bent iemand. Je gaat gewoon door. Dus je gaat gewoon door. niks hou je tegen om door te zetten. Ja, de meeste jongens met mijn leeftijd zijn ze al gestopt. Dus het geeft mij nog steeds de pit om. Ik heb het gevoel dat ik nog meer in heb dan ik heb laat. Dus vooral van vorig jaar, wat van vorig jaar is me overkomen, moet ik me nu recht gaan trekken nu. Om beter te komen. En wat ik allemaal heb gemist vorig jaar, moet ik goed terugtrekken. Dus Ja. dat is mijn doel nou. Ja. Kijk, als ik kijk naar jouw carrière, dan zie ik bijvoorbeeld in 2010 ben je 14 geworden, Mr. Olympia. En je was daarna weer in 2011, 2012. Was je 12e. Je moet rekening houden. 2010, 14e van 2010, van de 25 jongens. Ja, Of de dat is 30 goed hoor. jongens. Dat is voor mijn eerste Olympia. Ja, Van de 14 jongens. Dus je bent 14e van de wereld. ja. Ja, maar dat is een prestatie, Roelie. Het is niet slecht, maar je voelt je wel niet lekker omdat je 14e bent. Maar ja, dat is de eerste. Dus dan moet je gaan werken wat om beter te maken. Ja. In 2018 dan ben je derde geworden. Klopt. Ja. Die dag. Is mijn beste presentatie op Mr. Olympia, ben ik derde geworden. Ja. Ja. Hey, maar vertel even over de voorbereiding voor zo'n wedstrijd. Ik hoorde dat jullie dan bepaalde dingen niet kunnen eten. Er is een eetschema en er is elke dag trainen. Hoe ziet zo'n training naar zo'n event? Sorry. Het is voor elke persoon verschil. Je hebt mensen, laat me zeggen, je hebt mensen die hebben snel voedsel verteren. Oké. En je hebt mensen die hebben langzaam vertering. Dus het is elke persoon heel anders. Bij mij is het heel langzaam. Dus ik moet meer cardio doen
minder carbs eten. Dus voor mij is het extra hard. Dus mij is het meer uithongeren. En ja, sommige mensen die eten en ze verbranden snel. Dus is het lucky van de persoon. Sommige mensen hoeven niet eens cardio te doen. Dat is geluk van elke persoon wat je meedraagt. Maar ik moet alles extra bijzetten. Laat me zeggen, ik moet meer cardio doen, minder koolhydraten, harder trainen. En ja, wat er allemaal nog bij komt kijken. Ja. Roelie, deze vraag staat niet op onze lijstje. Dit komt van mij. Okay. Hoe krijg jij... Kijk, voor mij is dit... Ik zie jou, ik zie al die mannen die dat doen, of al die mensen. Maar voor mij zit de logica nog niet in dat mensen zo groot, gespierd kunnen worden. Wat doen jullie? Alleen maar trainen? Doen jullie extra dingetjes? Hoe? Kijk, Ik snap dat niet. Kijk, trainen, dan ga ik zeggen, trainen is 30% van het hele ding. Eten is 60% van het ding. Oké. Wat er allemaal bij kan komen, vitamintjes, dat is 10%. Dat is allemaal oppepping van het spier, Ja. rust, eten, slapen, groeien. Oké. Dat is een hele disciplinaire leven eigenlijk. Ja, het is eigenlijk, veel mensen die hebben het over van lekker leven. Die laat ik gewoon praten, want ze weten niet wat lekker leven is. Nee. Nee, het trainen doe je met plezier, want het is een hobby wat een werk voor je geworden is. Ja. Maar ik ga 5 uur 's ochtends, sta ik op om 1 uur cardio te doen. Daarna doe ik zo'n half uurtje, doe ik buik, kalf, laat me zeggen kleine spiergroepen. Kom ik thuis, dan maak ik mijn maaltijd en in de keuken staan. Ik ben iemand die in de keuken staat, want ik ben een gewend persoon van mijn moeder. Dus mijn moeder maakt eigenlijk al mijn maaltijden. Snap je? Maar nu dat ik in Kuwait ben, moet ik mijn eigen dingen doen. En mijn eigen eten is niet zo lekker dan als die van mama, logisch. Ja. Right? Oké. Maar dan maak ik mijn eten, dan zet ik klaar, eet ik het, douche ik en dan slaap ik weer. Slaap ik zo'n 2-3 uurtjes. Sta ik op, eet ik weer een maaltijd. En dan ga ik weer trainen. 3 uurtjes slapen? 3 uurtjes slapen? 3 uurtjes slapen? Ja, dat is overdag, hè? Oké. Ja, dat is overdag, hè? Ik slaap hoogstwaarschijnlijk. Je moet 8 uurtjes, een persoon moet meestal 8 uurtjes slapen. Ja. Ik slaap zo'n 10-11 uurtjes per dag. Oké. Ja. Het ligt per keer iets anders. Ik bedoel, als je iets minder slaapt, dan lig je vroeger in bed. En als je iets later slaapt, dan gelijk na cardio val je ook gelijk slaap. En je pakt het weer op. Maar in ieder geval, om 12 uur, 1 uur, doe ik een paar kleine spiergroepen. Laat me zeggen, tricep, bicep, traps. Ja, en dan om de 2 uur moet je eten daarna. Om de 2 uur. En om 8 uur 's avonds, dan pakken we de grote spiergroep. En dan train ik weer. Dus het is eigenlijk, elke 2 uur eten is eigenlijk iets wat het bij de werk hoort. Ja. Je kan niet skippen. Ja. Vooral als je carbs naar beneden gaat, dan gaat het melden, dan ga je het voelen. En als je niet eet, word je zwakker. Dus je moet eten. Ja. En niet eten is juist ook niet goed. Klopt. Ja. Ja. En nou Roelie, dan zit je in Kuwait.
je traint niet in Nederland of niet op Curaçao. Als je Curaçao bent, train je hier wel eens hier. Maar waarom die keuze Kuwait? Helemaal naar Kuwait om te gaan trainen daar? Nou, die keuze kwam. Ik werd begeleid door. Toen ik begon met mijn pro-carrière, ben ik bij een Nederlandse vrouw gaan trainen, die Oma heette. En heb ik 2 à 3 jaar bij gezeten. En toen was ik woonde op Curaçao toen, maar ik verbleef lang in Nederland. Ben ik weer in Nederland gegaan vanwege zijn trainen, want zij woont weer in Nederland. Dus daarna, na 2012, was ik niet met haar meer, dus ik trainde alleen. Toen had ik een Engelse coach van Engeland. Daar heb ik 1 jaar mee gezeten, 2013. Daarna belde hun zelf, want het is een van de beste gyms. Dus hun willen ook een carrière maken met de gym. En hebben ze mij gekozen. En hebben ze gebeld, zeiden ze van, we geven alles, wat wil je? Ik zeg, nee, ik wil niks. Ik ben oké. Hij zegt van, we nodigen je uit, je komt alleen maar kijken en als je beslist, als we werken, hoe we werken, wat je wil. En ik vond het een goede plan. Ik kwam hier, ik vond die gym, het is eigenlijk een Walt Disney voor bodybuilders als je die gym binnenkomt. En ik voelde me al als een koning, laat me zeggen. Alles wordt voor je gedaan. Ik zeg ja, ik ben een verwend persoon door mijn moeder. En hier werd alles voor je gedaan. Het enige ding wat je niet voor je doet, is je kleren uitdoen om te gaan slapen. Maar alles wordt voor je gedaan. En ja, het is goed. Alles voor je gedaan. Het enige wat je moet doen is eten, trainen, slapen. Je hoeft is gewoon kopzorgen. Eten, trainen, slapen. En na mijn eerste jaar hier blijven, zag ik al gelijk verschil met alles gewoon. En zodoende ben ik hier gebleven. Hoe lang ben je daar al, Rudy? Ik ben hier nu bedoel je nu, Ja. vanaf nu? Ik ben nu, ik ben nu precies een week hier, maar Oké. ik Daarvoor. was in Abu Dhabi 4 à 5 weken, omdat Kuwait is gesloten. Ja, dat was dicht. Ze hebben mij binnengehaald met een speciaal visa van ministry, zodat ik binnen kan komen, anders is het niet mogelijk. Alleen local people kan binnenkomen. Maar ja, hun hebben hun contacten natuurlijk en zodoende hebben ze me toch binnen kunnen krijgen. Ja. Ik zie iemand, mijn rolmodel in fitness sinds Arnold's Classic backflip. Dat brengt me meteen op mijn vraag. Want net heeft Errol ook dat benoemd over rolmodel. Voel je jezelf ook als een rolmodel voor jongeren of voor mensen die dan opkomen in dit gebeuren? Ik ben niet alleen maar voor de jongeren of in ieder geval voor de mensen van Curaçao. Ik denk van de hele wereld wel. Ik krijg elke dag berichten dat mensen mij zeggen van dat is door mij zijn begonnen en door mij zijn zo ver gekomen. Door mij. Het is een lekker gevoel om dat te horen. Daarom dat ik ook in 2018 People's Champ ben geworden. Ik denk meer, ik heb een documentaire gemaakt in 2012. Ja. Door die documentaire, die documentaire was up en downs. En heel veel mensen hebben die documentaire gezien. Hoe down ik was, hoe hard ik heb voor gewerkt en wat ik heb bereikt. En daarom ben ik een rolmodel van hoop, ja. Want in de documentaire was geen opgeven, geen moment. Ja. Ik weet niet of je de Pumper Iron kent. Nee, zeg maar niks. Ik denk dat je dat moet kijken, dan de Pumper Iron. En dan zie je me teleurstelling dat
ik niet door kon breken om te winnen. En uiteindelijk toch is me gelukt dus om te winnen. Ja, ik kreeg er nog een vraag binnen. Wat zou je willen dat onze mensen beter zullen gaan doen in het leven of in een sport? Iemand vroeg van, wat zou je willen dat anderen bijvoorbeeld beter zouden doen? Als jij bijvoorbeeld kijkt naar, je gaf het net aan, jongeren bijvoorbeeld, de mensen op Curaçao die aan sporten zijn, die dan bijvoorbeeld de kans niet krijgen. Je gaf net ook aan van, ga daarvoor en probeer misschien verder te gaan kijken. Maar deze vraag is, wat zou je aan onze mensen, vraagt de vak te kijken, beter zullen gaan doen? Wat kunnen ze beter doen om hun doelen te bereiken? Zo, nou vraag me wat kunnen ze beter doen? Dat is een moeilijke vraag. Ja. Dat vraag ligt niet in mijn hand, denk ik. Nee. Nee. Oké, is goed. Er komen nog meer vragen binnen. Even kijken hoor. Even kijken. Kijk maar voor mij welke. Want ik kijk zelf niet zonder bril, kijk niet zo goed. Nou is het zo, Roelie, dat je nou uiteindelijk aan het trainen bent voor Mr. Olympia in 2021. Maar je moet nu wel 1 of 2 shows doen. Ik ben eigenlijk elk jaar gekwalificeerd naar Mr. Olympia, want je zit in de top 5. Top 5, top 5 ben je al gekwalificeerd voor de volgende Mr. Olympia. Nou, vorig jaar heb ik het niet gehaald wegens de COVID. Dus dat betekent dat ik weer overnieuw moet kwalificeren, zodat ik in 2021 Mr. Olympia kan meedoen. Dus nou moet ik een wedstrijd winnen, zodat ik gekwalificeerd ben voor Mr. Olympia 2021. Ja. Dus mijn wedstrijden is over een paar weken. Dus ik moet die winnen. En als ik die niet win, moet ik een andere winnen. Ik moet toch gewoon blijven doorgaan totdat je wint. En dan kan je meedoen met Mr. Olympia. Ja. Ik zie iemand, daar wou ik ook naartoe, People Champ. Ik heb niet veel verstand van bodybuilding, hoe bijvoorbeeld de jury's kijken. Maar ik heb je heel vaak op het podium zien komen, dat ik als misschien leek zoiets had van, dat heb je gewoon gewonnen. En in die tijd, op dat moment ook dat je People Champ bent geworden, dan zie je ook van, de mensen hadden heel iets anders. Want wanneer je opkomt, komt een bol energie. Op een of andere manier pak je het podium gewoon met je charisma, met alles. People Champ is uitgekozen van de fans van de hele wereld. Die kiest de People's Champs uit. En ik was zelf surprised. Ik was zelf heel surprised van dat ik ben. Mensen vinden dat nog steeds dat ik People Champ ben. Ja. Het komt misschien dat ik mijn vriendelijkheid met iedereen deelt. De tijd neemt met mensen te bespreken. Dat maakt je People Champ. De fans maken jou. En daardoor ben ik People's Champ uitgekozen in 2018. Ja. Wauw. Roelie, jij woont nu je bent in Kuwait. En ik zag laatst ook dat je een contact had. Een paar maanden geleden ook hier in Curaçao volgens mij. Voor mij was het met Koeiman was het. Ja, dat was begin van het jaar. Begin van het jaar. Waar jij gewoon aangaf, daarom ben ik blij ook dat Errol vanavond ook hier was. Waar je aangaf om iets te willen gaan doen voor de jongeren. Voor de jongeren. Waar had je eigenlijk in gedachten? Of mag je daar iets over vertellen? Wat is eigenlijk wat je zou willen gaan doen? Koeiman, ik heb Koeiman ontmoet volgens mij in 2018 ook, toen ik mijn beste jaren in mijn carrière heb meegemaakt. Ik deed het al. Ik deed het al eigenlijk met mijn zusje, die zet het op. Wij doen het misschien 1 keer in de 2 jaar. Oké. Doe ik uit mijn eigen zak.
doe ik voor kinderen. Organiseer ik een sportdag compleet voor kinderen vanaf 4 tot en met 18 jaar. En waarom doe ik dat? Omdat ik vind dat veel kinderen in Curaçao bijna niks doen. Ze Ja. bewegen niet. Ze Ja. zijn de hele dag binnen. Na Mhm. schooltijdopgang is eigenlijk gewoon binnen in de tuin. Meesten die kunnen niet naar de sport gaan, want vader en moeder kunnen niet brengen. Maar ik organiseer een hele sportdag, helemaal gratis. Ze krijgen t-shirts, ze krijgen drinken, ze krijgen eten. Het is natuurlijk vanaf 's ochtends vroeg, ze komen een beetje wapperen, een beetje. Maar het is gewoon te tof om mee te maken. Ik doe het meestal met mijn broertje en nog met de andere paar bodybuilders die ik uitnodig om mij te helpen voor die sportdag. Ik heb het nu totaal al 3 keer gedaan. Ik krijg helemaal geen hulp van nergens. Ik krijg soms van Coca-Cola krijg ik soms een hulp. Daar ben ik blij om. Tot nu toe, Amparo dos Santos, altijd klaar om te helpen. Ja, Etienne heeft mij natuurlijk naar voren gehaald, want hij ziet natuurlijk dat ik kom altijd uit voor Curaçao. Altijd ben ik uitgekomen voor Curaçao. Mijn eerste jaren heb ik natuurlijk voor Nederland moeten doen, want Curaçao staat niet op de lijst als geregistreerd voor Kampioenschap. voor de bodybuilding of voor het wedstrijden. Dus ik moet uitkomen voor Nederland. Maar zodra je pro wordt, maakt niet uit van wie je komt. Ik ben in Curaçao geboren, dus ik Curaçao's paspoort, dus ik kom uit voor Curaçao. Ik ga je een voorbeeld geven. Je hebt jongens die Curaçao geboren, maar ze rennen uit van Nederland, maar ze komen uit van Nederland. Dat vind ik jammer. Dat vind ik jammer. Maar ja, ik heb hem laten zien van ik ben altijd voor Curaçao gekomen en wat kunnen jullie voor mij doen? Wat kunnen jullie voor mij betekenen? Maar ik ga het niet naar voren halen, maar het zijn meerdere keren beloofd, maar nooit gedaan. Maar ik heb wel een goede band met Etienne gehad, met hem gehad. En hij heeft me naar voren gehaald, ben ik wel blij mee, want hij haalt me naar voren. En hij probeert wel iets. En eindelijk, ik denk dat het is niet goed met zijn kant van de deur, want het is Pistas nu. Ja, Pistas, ja. Ik hoop dat ik meerdere kan doen voor de jeugd, ja. Ik heb het al 3 keer gedaan. Het is een topdag. Het is helemaal een topdag. Je ziet echt dat kinderen met genoot gewoon weggaan, die eens weg willen gaan. Gewoon zo'n leuke dag hebben we het gemaakt. Het is gewoon sport. En elk kind kan meedoen. Ik vind gewoon dat elk kind een kans moet krijgen. Ook zijn ze klein, ook groot. Ze doen mee. Ja. Nou heeft Errol vanavond namens C van Eijdoren gesproken. Het is opgenomen, dus het is niet zo dat hij iets zegt en belooft dat niet nakomt. Wij zullen dat gewoon ook blijven kijken wat dit gaat worden, omdat als ik jou dit hoor vertellen, dan voel ik het ook. Want dan voel ik de pijn van jongeren bijvoorbeeld die uiteindelijk daar zitten en heel veel talent hebben en niet verder mee komen. En heel veel beloften worden gedaan en verder wordt niks gedaan. En het is niet alleen maar het talent hebben, het is meestal het begint bij de ouders. Ik leg het bij de ouders. Want de ouders kunnen misschien niet brengen. De ouders kunnen misschien niet de tijd om het. Ja. Snap je? Ja. Ik snap helemaal. Misschien wil het kind wel, maar de ouders kan daar niet komen. Ja. Punt. Ik denk dat de ouders doen, maar ja. Maar soms moet een kind het even voelen van dit is het. Van wauw. Logisch, een kind weet niks van PlayStation, maar zodra hij begint met PlayStation is hij moeilijk af te slaan.
Ik Klopt. bedoel, als hij niks van een bal weet en hij slaat die bal goed, hij weet van, hij vindt het leuk, blijft hij aan die bal. Ja. Snap je dus? Ja. Je moet En, niet en, gewoon- en ja, we komen richting aan het einde van onze interview, maar wat zijn de plannen? Sowieso, Mr. Olympia is uiteindelijk datgene dat je daar in Kuwait, je blijft daar voorlopig tot het moment dat de wedstrijd is. En dan is dan de bedoeling dat je weer richting Curaçao komt met de trofee natuurlijk, met G's binnen. Als ik klaar ben met de wedstrijd, dan ga ik natuurlijk naar huis. Ja. Dan ga ik niet hier blijven. Dan Ja. heb ik niks meer te zoeken hier, dus dan ga ik naar huis. Ja, ja. Ja. Even voordat we weggaan, even een stukje laten zien van jouw voorbereidingen. No doubt that this guy is a true freak of nature. This guy from Curacao. He will come this time. You will see. You will see him ripping the stage apart. You know, everybody work for number one, and I go for number one. I don't think who's second, who's third, nothing. I just think about number one. He is 100% motivated. So he is 100% ready here. And that's why I believe Bobby will follow his mind. He looks so big that it's unbelievable. Holy Winkler, look at him. Certainly the biggest arms. Check these out. It's a beast, man. It's a fucking beast. He is the beast. This is bodybuilding, man's physique. Damn. The one and only Beast, Rolly Winkler! Me, it's always about working. I gotta do better. I enjoy the work. I like put my body through like hardship because that's all I know. I would love to see a pose down between Ruli and Big Ramy. I think that Ruli is thicker. I think he's denser and thicker. I think he's got more muscle than Ramy. He looks enormous. There's not one gap in his physique. It almost looks unreal how much muscle he has. Wow. Amazing. Those must be the biggest arms. Maybe ever. In bodybuilding, yeah. That's a big tricep. No one has the meat on their tricep that this guy has. That is, talk about a horseshoe. That's like a Clydesdale horseshoe. This hard, being this big, is not easy. You could tell that he was working hard. How does a bodybuilder add this much mass in such a short time? It's incredible. Wauw. Awesome. Geweldig. Wauw. Dat is een stukje van je voorbereiden, Ruli. Ja, Ik kan zien dat je flink bezig bent. Elke dag, wat je net verteld hebt, trainen. Je voeding en alles dat erop en eraan. Om uiteindelijk, je gaf net aan
dat je merkt dat je ouder wordt? Ik merk dat niet, maar dat je de tijd komt. Is het zo dat mensen in de carrière van bodybuilder tot een bepaalde leeftijd kunnen gaan? Ja, bijvoorbeeld Dexter is 50 geworden en hij is gestopt, maar hij was nog in de top 5. Maar met zijn 50 is hij uit de top 5 en is hij gestopt met zijn carrière. Maar meesten halen niet eens 40 en stoppen ze met carrière. Je moet rekening houden, de jongens die nu opkomen, de nieuwe gasten die nu opkomen, die worden steeds beter. Dus hoe ouder je wordt, hoe meer mankementen je krijgt ook natuurlijk. Dus daar moet je ook bij kijken. Dus ben je al bezig aan het nadenken om af te bouwen van richting van... Ik ben er nog niet aan toe, maar ik denk dat het met zo'n 2 jaartjes wel, denk ik dat het nog kan gaan, denk ik. Ja, want hoe je draait of keert, dit kost toch veel. Natuurlijk niet qua geld, maar je moet natuurlijk jouw kinderen missen. Beide, Beide, maar ook oké. Dit kost allebei. Maar ik bedoel meer een stukje familie die je dan een paar keer per jaar moet missen. Kinderen. Bij mij sowieso ligt het aan de familie, want ik moet heel veel aan de kant zetten om... Ja. Je moet je nagaan, ik sta maanden, zit ik hier in Kuwait. Ik heb mijn kinderen natuurlijk die ik mis. Dus je zet heel veel aan de kant voor het sport. Ja. De meeste mensen die blijven gewoon thuis en die doen gewoon hun ding. Maar ik voel me meer beter gefocust hier in Kuwait dan thuis. Ja. Ja. En wat vinden de kinderen daarvan? Ik mag me voorstellen dat je dochter vindt het geweldig. Mijn kinderen vinden het geweldig, maar mijn dochter heeft er een beetje problemen van. Als ik haar bezoek is het heel korttijdig, want ik kan nooit lang blijven. Ja. Hey Ruli, even kijken nog. Javier zegt, we zijn nog in Kuwait cerca de 2 dias per week. Su dia mais dia cerca. E mostra e kijkers daar live. Oké. Nós temos uma entrevista completa. Nós komen we daar in Kuwait. 2 dagen. 2 dagen. Als we binnenkomen. Ja. Als we binnen kunnen komen. Hey Ruli, we komen tegen het einde van onze interview op je verjaardag. Even kijken dan. Ik wil onze kijkers even vragen om even show love to Ruli voor mij. Show love. Ik wil die hartjes zien. Ik wil wat hartjes zien. We gaan onze programma van vanavond gaan we eindigen. En aan Ruli, laat me zo zeggen, over een jaar of over 5 jaar. Waar is Ruli? Wat is Ruli daar aan het doen? Wat ik graag wil is een gym op Curaçao opzetten. Onder mijn naam. Wauw. En ik wil een gym openen die ze niet op Curaçao hebben. Dus een gym waar ik hier meemaak. Zo'n gym wil ik meemaken op Curaçao. Het geval is, Curaçao is niet zo groot. En dus ik moet nadenken waar ik die gym graag wil zetten. Ik wil natuurlijk wel een gym. Maar waar moet ik gaan nadenken? Want Curaçao is niet zo groot. En je hebt al heel veel gym op Curaçao. Dus dat is mijn vraag. Als ik daarop iets mag zeggen, Ruli, op jou wat je wil. Dat zou mooi zijn, want wat je zegt, Curaçao is niet zo groot. Er is niet zo'n gym, maar mensen kennen jou. En mensen komen wel daar naartoe. Nee. Voor... Ik wil niet een gym ik wil niet een gym zetten of maken van de gym is van mij. En ik wil een gym laten komen van, dat is een gym. Daar moet ik komen. Daar is om te sporten.
Ja, Snap je? en dan komen die mensen ook naar je Curaçao. als je gym gaat voor mijn naam, dan ga je niet gymmen, dan kom je voor mij. Dan Ja, kan ik beter een kamer zetten en dan kom je voor mij. Je moet naar een gym gaan voor je gevoelheid, waar je lekker voelt om resultaten te boeken. Daar is een Ja. gym voor. maar wat ik bedoel is ook, kijk, de wereld kent jou. Dus als jij iets van zo'n magnitude of zo groot op Curaçao zet, omdat mensen jou kennen, dat is ook een voordeel voor Curaçao. Want mensen uit de hele wereld die komen naar die gym ook, omdat Die toeristen die komen daar. de toeristen, dat bedoel ik. Klopt. Snap je? Dus het is dubbel win-win voor ons als Curaçaoenaars. Want je hebt iets daarop gezet die nergens te vinden is in de Caribische eilanden. En jouw naam, want je hebt een naam gemaakt, Roelie. Hoe het draai of keert, je hebt je naam gezet. En als mensen daar kunnen komen om met in die gym, maar ook onder jouw begeleiding, sommige coaching. En wat je net hebt verteld is niet zomaar iets. Want je hebt verteld hoe mensen het verschil in eten van ieder persoon. Dat zijn hele belangrijke dingen in de gym of in de bodybuilderwereld. En mensen moeten dat soort dingen weten. Want het is niet zomaar een beetje planken en weet je, van alles eten. Maar ook jouw lichaam leren kennen, hoe dat allemaal zit. En ik heb begrepen volgens mij dat je moeder speciaal eten maakt voor de bodybuilders. Ja, mijn moeder heeft een restaurant, een snack. Heet Your Mother House. Zij maakt hoop eten van de meeste gasten die in de fitnesswereld zitten. De meeste jongens die nemen ook eten bij haar. Dagelijks. Ze maakt dieet voor ze. En ja, dat doet ze. Dus ze maakt niet eens voor mij alleen meer, maar ze maakt voor hopen. Ja. Voor Curaçao. Ja, we hebben geprobeerd contact met haar vandaag te krijgen, maar ja. Oh niet. Ze is wel aan het kijken. Ze is wel aan het kijken nu hoor. Ja, hè? Ja, ik zag jouw tante, ik zag wel familieleden, maar ik kon haar niet bereiken. Maar ja, ik ken jouw moeder, is niet van de... Ze houdt niet van dat soort dingen. Te doen. Nee, daarom. Nee. Ik samen met mijn tante denk aan het kijken. Ja, maar ook wij willen ook haar bedanken voor wat zij allemaal in jouw leven heeft gedaan en is, nog steeds. Want het is niet zomaar iets om zo kinderen op te voeden en dit allemaal te bereiken. Dus top. Ja. Bedankt. Roelie, één ding wil ik zeggen. En het programma heet Shining Light. En wat ik zeker erbij wil zeggen is dankjewel. Dankjewel voor datgene dat je afgelopen jaren hebt gedaan. Dankjewel dat je je eigen geld in jongeren geïnvesteerd hebt. Dankjewel dat je iedere keer opnieuw Curaçao, zijn vlag op Curaçao omhoog hebt gehad. Dankjewel voor alle momenten dat je voor iemand iets gedaan. En wij van de Shining Light willen tegen jou zeggen, jij bent een light. Jij bent iemand die schijnt. En wij zijn hartstikke blij met je. We zijn trots op je. En wat een voorrecht voor ons om op jouw verjaardag te zeggen, dankjewel. We hebben je ook gezien. Wij weten dat je er bent. En wanneer jij iets wint, winnen wij ook. Yes. En wij zijn super trots op je. Wij zeggen, ga gewoon door, Roelie. En onze steun heb je. Ik ben niet zelf in de bodybuilding, maar onze steun heb je. En ik geloof dat dit jaar het jaar gaat worden. Dit gaat het worden, Roelie. Dit is zo. Ja? Vooral even kijken. Ik heb heel veel mensen, ik heb heel veel harten die voorbij zien gaan. Even kijken nou, voordat we gaan. Even kijken. Hier is ik. Roelie. Hier. Jam. Dit is dat zo. Even kijken. Broer. Hazel. Hazels. Nosti Masaki. Nosti God bless Roelie. Even kijken. Sulaika. Jacqueline Codet. Jacqueline Codet, sì. Ernik Lehitu. Ja. Sì. Che más nosti. Dat is mijn oom.
Oh, Ja, Romualdo Winkelaar. Winkelaar. Oké, welkom. Maaike. Welkom. We hebben nog meer. We hebben Ja, Maaike. Maika. Helena. Ja. Oké, dat zie ik ook nog steeds. We hebben nog meer. Even kijken. Voor Dennis. So Dennis, Teresa Tamiki, happy birthday. Ja. Nou, Andy Brown. Andy Brown, Shumara Tame. We hebben veel mensen die dan echt... toch veel bekenden. Ja, heel veel Ja. mensen die... even kijken. Eugène Curiel. En hier hebben we nog iemand. Gilani. Mooi. Mooi. Even Mooi. kijken dan. Roelie, bedankt. Is cool. Voor de mensen die dan uiteindelijk nog... We hebben vanavond... Wacht. Deze jongen, Natalia Veres, Ja? is de enige persoon die je kunt zeggen die mij heeft verslagen. Oh, ja. Verslagen? Ja? Verslagen, Natalia Veres. Oké. Oh, ja. Oké. Waar en hoe? Vertel. Ik kwam op Curaçao te wonen en ik wilde een wedstrijd doen. En die tijd, als je wint, ga je naar de Caribbean. En ik was zwaarder dan hem, maar wat ik ben gaan doen, ik ben gaan rennen, zodat ik op zijn gewicht kwam, zodat ik tegen hem zou moeten gaan. En hij heeft mij verslagen. Dus de enige persoon wat in de tijd van mijn amateur, die wat kan zeggen, die me ooit heeft gewonnen, is hij. Wauw. Heb ik respect voor. Ja, ik vind het geweldig dat je dit gewoon benoemt. Dat zegt wel iets van jou. Ja. Dat zegt gewoon wie jij werkelijk bent, Roelie. Om gewoon dit gewoon zo te zeggen. En nogmaals, ik denk dat hij zelf verder dan mij kon komen. Maar ja, mensen kiezen hun eigen richting op. En ik denk dat hij voor zijn familie heeft gekozen en niet voor daar richting. En dat was, ik bedoel, als hij die mindsetting als mij had, ik denk dat hij de man was van Curaçao, van bodybuilding. Wauw. Ja, dat denk ik. Ja. Nou. Wauw. Don't stop. Leuk dat je naam te zien. He said, don't embarrass us, me. Oh, geweldig. Wauw, geweldig. Weet je wat ik mooi vind, Roelie, voordat wij sluiten, is jouw nederigheid. En dat vind ik mooi. Het zegt heel veel van wie je bent en wat voor mens je bent. En ik heb daar respect voor. Want het is de human being wie je bent en dat zegt alles. En je kan alles bereiken, maar met zo'n hart en daar kom je overal. Alle deuren die zullen voor jou open gaan. En dit wat je nu gaat, wat je nu voorgaat, en dat je ook alles achterlaat, je familie, je gezin, om dit en ook jouw land, want je laat ook je eiland achter, om dit allemaal te gaan doen. Ik weet zeker dat God jou niet in de steek zal laten, want the mission die you are on, you're gonna fulfill it. Ja. Ik ga bijna zeggen, jouw vader zit gewoon te kijken en zegt van, I'm proud of my son. Jazeker. Ik geloof dat die man gewoon daarboven kijkt en zegt van, that's my boy, weet je? Dat is mijn engel. Ja. Is dat op jouw, de prik op je buik? Nee, de prik op mijn buik is mijn zoon zijn naam. Oké. Wauw. Roelie, ik heb heel veel mensen zeggen van, nou, ze hebben je vandaag beter mogen leren kennen. We kunnen uren met jou praten, maar we gaan straks afspreken dat we gewoon naar richting Kuwait komen. Dus, Manhood. wij gaan het gewoon
Maar ik kan via Kraaks gaan we gewoon die kant uit. Dus we gaan iets van maken die kant. That's why he made it so far. Wow. Ja, dat is mooi. Oké. Nou, Roelie, dankjewel. Ja. Is goed, man. We gaan richting afsluiten. We hebben gewoon vanavond hebben we nog een uitzending. Ga ik zo direct een flyer laten zien. Dus niet gaan mensen. Vanavond hebben we nog meer dingen hier op Entrevista Koe. Ja. We blijven. Het is niet zo dat uiteindelijk gewoon dit alles is. We hebben vanavond nog meer dingen. Ik ga zo direct een flyer laten zien. Maar Roelie, bedankt. En laten we zo afspreken. Wanneer je dan tegen de tijd dat je gewoon uiteindelijk klaar bent, dan gaan we een interviewtje houden terwijl je daar bent. Weet je, in live. In Kuwait. In Kuwait. Nee, hier gewoon. Hij in Kuwait, wij hier. Lijkt me gewoon gaaf om daar gewoon eventjes te mogen uitzenden. Mooi. Hey Roelie, dankjewel. Een fijne avond. En we spreken snel. We houden contact. God bless you, En Roelie. we houden de kabinet PISA's houden wij in de gaten, want ze hebben hier gesproken. Dus dit wordt vervolgd. Oké. Ja? Goed. Jo. Hey, fijne avond Roelie. Blessings. Doeg. Doei. Wauw, wat een kerel zeg. Wauw. Dit was geweldig. Dit was geweldig. Even kijken, nou, ik moet even meteen vanavond. Vanavond hebben we een lezing. Ja, oké, lezing. Het College Financieel Toezicht Curaçao en Sint Maarten, CFT, organiseert een lezing over de financieel-economische situatie van Curaçao voor en na de coronacrisis en het financiële toezicht. Nou, interessant. We hebben de sprekers zullen zijn CFT-voorzitter, professor Dr. Anders Raymond Gradus. En het is vandaag 6:30 tot 7 is de ontvangst. Dus Curaçaose tijd. Curaçaose tijd. Ja. En de lezing begint om 7 en het is van 7 tot 8:30. En het wordt live uitgezonden via ons. Via ons wordt het live uitgezonden. Dus mis dit niet. Heel interessant. Ja. Een hele interessante lezing. Dus zorg dat je daarbij bent. Wauw, dat was Roelie. Roelie, weet je, er zijn mensen, ik zeg nogmaals, hè, iedere keer leer je gewoon mensen kennen. Je hebt er gewoon hoe noem je dat? Je hebt het voorrecht om zo'n persoon te mogen spreken. Ja. En dan mag je dan iemand zijn hart zien. Ja, dat is echt mooi. Kijk, als je zo'n grote man ziet, hè. Ik zeg de naam niet, want ik vind dat gewoon... The Beast. Ja, hij is zo groot. En als je met hem praat, dan denk je van, wauw, ik vind dat zo mooi om... ik zat onder de indruk. Nee, het is sowieso. Hey, lieve mensen, dat was het voor vanavond. Ik wou hem vragen, weet je wat ik wou hem vragen? Was ik vergeten? Nee. Dat niemand hem heeft gevraagd toen nadat wij die filmpje hebben laten zien van hem, met het trainen. Hij moet films, de mensen moeten hem films laten maken. Er moet film van hem gemaakt worden. Maar voor mij is hij al bezig met de film geweest. We gaan een volgende keer vragen voor de film. Nou, in ieder geval, lieve mensen, dat was het voor vanavond. Het is echt een voorrecht. Ik zou iedere persoon die wij mogen interviewen, ik moet zeggen, het is voor ons een voorrecht. Omdat iedereen die hier geweest is, die doet iets terug. Die geeft, of met zijn talent, of in de sport, of in het muziek. Wauw. Wat zijn er heel veel shiny lights. En zo'n shiny light ben je ook. Ja, hun ook. Zo'n shiny light ben jij ook. Ja. Dus misschien doe je iets anders dan Roelie. Misschien is datgene niet wat jij doet. Maar je bent ook zo'n light, weet je. Kijk goed. Zoek wat jouw talenten zijn. En doe er iets mee. Weet je. Laat het niet gewoon doodgaan. Het is jou gegeven. Je mag er iets mee doen. En Curaçao mag echt trots zijn. Ja, tuurlijk. Weer hebben wij vandaag iemand gesproken. I am proud. En hij zegt iedere keer als hij daar op het podium komt, wat hij doet, doet hij dan ook namens Curaçao. Tuurlijk. En dan zeg ik dit toch erbij, dan vind ik dat wij gewoon meer naar onze mensen moeten gaan kijken. Ja. We moeten onze mensen meer gaan erkennen. Ja, dat vind ik ook. Ik vind ook dat wij en durven, als je zo iemand ziet, weet je, benaderen. Geef hem een bemoediging. Iedereen die iets positiefs doet. Weet je, het is zo mooi om onszelf te dragen. Want wij kunnen heel veel artiesten van de hele wereld, kunnen wij heel heisa erover doen. Maar wij onze eigen mensen ook. Want die erkenning
hebben wij nodig als mens. Ja. Het is niet dat je iemand, maar het is fijn om de erkenning te ontvangen vanuit je eigen mensen. En vandaag hebben wij dat weer gedaan. En bedankt jullie ook, want jullie hebben dat ook gedaan samen met ons. Want wij doen het, maar jullie maken het. Ja. Wij zetten het podium en jullie steunen ons. En ook onze mensen, onze gasten, bedankt. Bedankt voor al de mooie woorden en de steun. En ja, wij gaan afsluiten. We gaan afsluiten. Het is 11:30. Lieve mensen, fijne avond. En blijf schijnen. Blijf datgene doen wat in jouw hart is. En je zal zeker ver mee komen. Oké? Dankjewel iedereen. Fijne avond. En share deze programma. Share en like onze pagina. The Shining Light. Ga op Facebook. Like het. En die interview met Roelie. Share het. Zodat iedereen het kan zien. Oké? Thank you guys. Thank you. Fijne avond. Doei. Doeg.